Zonder onderhoud en inspectie geen betrouwbaar elektriciteitsnet. Hoe voer je dat werk slim en veilig uit op duizenden kilometers aan hoogspanningsverbindingen en honderden hoogspanningsstations? We inspecteren en onderhouden het elektriciteitsnet continu. Zo voorkomen we dat storingen ontstaan. Dat is veel werk en er zijn te weinig vakmensen die het werk kunnen uitvoeren. Op hoogspanningsstations helpen slimme sensoren en soms ook robots ons een handje. Ze geven een seintje wanneer er onderhoud nodig is. En met de nieuwste technologie kunnen technici op afstand meekijken bij ingewikkelde storingen. Dat bespaart reistijd en helpt om het probleem sneller op te lossen. Soms pakken we een heel hoogspanningsstation in één keer aan. Zo'n onderhoudscampagne is grondig. We inspecteren, smeren en vervangen onderdelen. Hiermee maken we het station toekomstklaar. Ook hoogspanningslijnen krijgen regelmatig een check. Dat doen we vanuit de lucht met drones of helikopters. We controleren of er slijtage is en of bomen te dicht bij de lijnen groeien. Het handige is, ook tijdens het onderhoud voorzien we je thuis en op het werk continu van stroom. Dankzij het slimme ontwerp van ons net, dubbel uitgevoerd en ringvormig, kan de stroom namelijk altijd een andere route nemen. Veiligheid staat voorop. Met beschermende kleding en duidelijke regels zorgen we ervoor dat iedereen veilig kan werken en weer veilig thuiskomt. Zo houden we met slimme technologie en vakmanschap het net betrouwbaar.